Goedemorgen, welkom terug. Tijdens deze video vandaag ga ik jou uitleggen hoe jij gesprekken kan voeren met impact. Je weet nu uit mijn vorige post dat een goed gesprek voeren, dat dat niet enkel afhangt van puur een techniek toepassen. Er is meer nodig dan dat. En wat is er nodig? Wel, dat is dat jij een soort band creëert met je gesprekspartner. Dat je dat vertrouwen geleidelijk aan opbouwt. In NLP hebben we daar een typische term voor en dat noemt rapport opbouwen. Het woordje rapport komt van het Franse entretenir de bon rapport avec ses collègues. Dus een goede band opbouwen met je collega's. Hoe kan je dat nu doen, die rapport opbouwen? Want die rapport is, zoals je weet ook uit mijn vorige blog, toch wel echt het belangrijkste waar je aan te werken hebt eigenlijk tijdens een gesprek. Wel, in eerste instantie die band opbouwen en eigenlijk ook dat vertrouwen installeren, dat doe je dag in dag uit. Dat doe je niet door één keer met je mensen een goed gesprek te hebben of te willen hebben. Wanneer je een gesprek dan aangaat met iemand van je collega's, ga dan ten eerste voor jezelf na, wat is voor mij de bedoeling van dit gesprek? Wat is mijn doel achter het doel? Sta ik onder druk? Wil ik mijn N+1 een plezier doen? Wil ik gelijk halen? Dus allemaal vragen waar je even over na te denken hebt, want die hebben een enorme impact op je lichaamstaal, ook op je uitstraling, ook op de manier waarop dat jij je vragen gaat stellen. Wanneer je dat voor jezelf in het reinen bent, dan kan je wel op een welgevormde manier, op een welgemeende manier, je gesprek gaan voeren. Een eerste tip die ik je kan meegeven om die rapport op te bouwen, dat is: verwelkom je mensen. Zeg ze vriendelijk goeiedag, geef ze een hand. Eventueel, afhankelijk natuurlijk van de situatie, bied je je gesprekspartner een koffie of een thee aan. Vraag is van: hoe was het om tot hier te komen? Is er gemakkelijk te gaan? Was er druk verkeer? Is het iemand van jouw collega's en gaat het over een moeilijk onderwerp, dan kan je die collega welgemeend gaan bedanken. Dank je wel dat jij tot hier gekomen bent om dit gesprek te voeren met mij. Zeg die dingen ook alleen maar als je ze echt wel meent. En dat is toch wel een hele belangrijke. Verder ga je het gesprek starten en ga je, zoals je ook wel gelezen al hebt in mijn vorige post, heel aandachtig luisteren en regelmatig eens samenvatten en doorvragen. Nu, een tweede tip dat ik je kan meegeven ook is in verband met dat samenvatten, dan gebruik je de woorden die je gesprekspartner letterlijk gezegd heeft. Dus heeft je gesprekspartner bijvoorbeeld, ik neem dat voorbeeld terug vast van dat vervolggesprek na een eerste meeting, een van je collega's heeft de opdracht niet uitgevoerd en je vraagt om een persoonlijk gesprek met die collega. En op een bepaald moment zegt je collega: kijk, wanneer me iets opgelegd wordt, dan haak ik af. Dus hoe kan je daar dan op repliceren? Je kan daar eigenlijk op verschillende manieren op antwoorden. Wat bedoel je met afhaken? Of ik hoor je nu zeggen van: kijk, als ik me onder druk gezet voel, dan haak ik af. Dus je hoort dat ik die zin ook in vragende vorm zeg. Of je kan gewoon één woord eruit nemen, of een paar woordjes, onder druk gezet voelen, en dat dan weer in vragende vorm gaan herhalen. Dus op die manier krijgt je gesprekspartner tijd om na te denken over de woorden die hij zelf gezegd heeft. En op die manier ga jij veel meer informatie krijgen die heel belangrijk is voor jou en waar je het gesprek verder op kan laten evolueren. Dus ik wens je veel succes met het oefenen. Doe dat maar en hou me op de hoogte. Misschien heb je nog wel ergens wat vragen of bedenkingen bij de tips die ik je nu gegeven heb. Dag!